Bij 99% van alle biggen in Nederland wordt op jonge leeftijd de staart afgebrand. Dat zijn jaarlijks 25 miljoen dieren. Deze ingreep is al meer dan 30 jaar verboden, maar het gebeurt nog steeds. De overheid weigert om deze illegale ingreep te bestraffen. Om een einde te maken aan het structurele gedogen start Varkens in Nood een juridische procedure tegen de overheid. Wat houdt dat in? We vragen de overheid om het verbod te handhaven bij 5 grote varkenshouders die structureel hun varkens couperen. Als de overheid blijft weigeren om in actie te komen, stappen wij naar de rechter. Als de rechter ons gelijk geeft, dan moet de overheid het verbod actief handhaven en overtredingen bestraffen. Die uitspraak geldt dan niet alleen voor die 5 overtreders, maar voor alle Nederlandse varkenshouders. Dan komt er na 30 jaar definitief een einde aan het illegaal verminken van varkens. Het afbranden van staart is al die tijd gedoogd om staartbijten te voorkomen. Een absurde oplossing voor een probleem dat wordt veroorzaakt door de slechte leefomstandigheden in stal. In de overvolle en kale hokken bijten varkens uit verveling en frustratie in elkaar staarten, met open wonden en infecties tot gevolg. De echte oplossing? Betere leefomstandigheden. Varkens die voldoende ruimte en afleiding hebben, met daglicht en frisse lucht, bijten niet in elkaar staart. Als varkenshouders niet meer mogen couperen, zullen ze dus hun stallen moeten verbeteren. Zo maken we niet alleen een einde aan deze pijnlijke ingreep, maar verbeteren we ook het leven van miljoenen varkens. Meer informatie? Kijk op varkensinnood.nl.